Hi, we gaan opmaken. En ik had een proefje gehaald van de Forever Skin. Nee, wacht even. Waarom doe ik dat dan niet van tevoren bedenken, hè? De Forever Natural Nude. De Forever Natural Nude. Twenty-four hour foundation, natural perfecting concentrated floral skincare. Van Dior. Ik heb van Dior de Forever Glow. En die vind ik heel fijn. Dat is een van mijn favorieten. Maar voordat ik hier een hele. Waar is de voorkant? Daar. Voordat ik hier een hele fles van ga kopen, wil ik het eerst proberen. Dit is de kleur 2N. Dat is niet de kleur die ik normaal heb. Het is echt een super schattig tubetje. Maar we gaan het gewoon proberen. Want als ik het wat vind, dan ga ik hem zeker halen. De matte heb ik nooit geprobeerd, omdat ik een droge, oudere huid heb. Nou, dit moet wel genoeg zijn, toch? Nou, de kleur is echt te donker. De jongen had zoiets van die dat gaf van ja, nee, want je moet één niet nemen. En van één hebben ze geen vaste proefjes, maar hebben ze van mij wel een proefje gemaakt. Want één is dan. Dan moet je heel veel bronzer en dat soort dingen bij doen. Ik moet zeggen, op camera lijkt hij helemaal niet te donker, maar in het echt is die veel te oranje. Maar wat een mooie foundation zeg. Behalve de kleur dan. Ja, je kan het hier ook goed zien, hè? Hier ben ik veel lichter. Ik vind hem heel mooi. Ik heb ook die Chanel geprobeerd, die nummer 1. Ik denk dat ik deze mooier vind. Ja. Hij ziet er super glowy uit, maar hij is nog nat, hè? Dus. Even in de grote spiegel kijken. Ik heb hier altijd droge plekken. Daar blijft hij niet aan hangen. Op het puntje van mijn neus doet hij dat ook niet. Heel mooi. Ja. De kleur. Misschien dat met een beetje poeder en zo het allemaal nog wat lichter wordt, maar ik ben het ook niet gewend. Ik heb altijd lichtere kleuren. Even kijken, waar heb ik hem? Dit is wat ze hebben gegeven aan de nummer 1 kleur.
Dus die probeer ik dan gewoon morgen. Ik ga het er niet afhalen. Dat vind ik zonde. Het is niet full coverage. Want je ziet mijn vlekken er nog doorheen. Die had ik niet geconcealed nog. Maar hij zit heel mooi op de huid. Nog een klein beetje plakkerig. Ja, het is een hele mooie foundation. Ik vond de Forever Glow al heel fijn. En dit ziet er echt... dit wordt een nieuwe favoriet, denk ik, hoor. Dit is echt... woepie. 10 plus. Absoluut. Het ziet er heel mooi uit. Het zit nergens aan vast. Het blendt hier gewoon mooi weg. Ja, het blendt niet mooi weg, maar het blendt mooi. Ja. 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 Ik kan ja blijven zeggen. Maar goed, 5 minuten verder zeg ik nog steeds ja. Dus ik ga hem zeker kopen. Ja, maar dan in de lichtere kleur.